De natuur leeft op, mooi wat rein, mooi wat hegere temperaturen. Nu wie het juurt nog geen echt mooi iets waar het weer grijs. Maar ik hoor het bij wanneer deze struik uitbot. En dat zal de komende dagen meer en meer barren. En we zullen dit om uw zinnen zien. Takkenmieke een groeisem waartype, mooi green. Ja, dan wordt het helemaal green denk ik. Maar laat ik beginnen met joen en vannacht. Nog altijd bewolking, een paar buien, buikjes, temperaturen vannacht om bij de 4 of de 6 graden heen. En dan de wind, die komt uit het westen en het zuidwesten waai en die is matig en vrij krachtig. Die steekt met een flinke kop op, die kan in het kustenmaatgebied wel eens krachtig worden. Dan morgen daar. Bewolking, maar ik zinnen en ik denk in een betierde maand nog een buiken, maar via dus droeg waar. Dat is positief. Temperaturen nog net al te heeg, 10 en 12 graden. En de wind uit het westen en het zuidwesten waai en die is matig, krijgt 300 fjouwer. Dan de joentijd en in de nacht bewolking, rein, lichte rein. En dat hadden krijgen met de komst van de warme lucht. En dat merken we snel niet. We hadden lang op wachten, maar er is die snel dan. Mooi een protte bewolking. Dus we moeten geen strielend type verwachten. Geen volop zinnen daar. Maar de zinnen komt er toch wel bij. Temperaturen, die mooi er wijzen. Zandje nog 19 graden. En de wind mooi er ook wijzen. Matig en krachtig. Die komt uit het zuiden, steeds meer uit zuidelijke richting. En de waarschuwing van de wetensporter. Het wetter is koud. Dan terug naar het fruitsjoch. Manje, tiis en maandje. Temperaturen nu daar om het bij de 15 of 16 graden heen. Dat is warmte. Dat binnen te hege temperaturen voor deze tijd van het jaar. Manje let er een bui. In de nacht van tiis of maandje ik een bui. En via dus aardig droeg, maar aardig wat zinnen. Mooi tijd. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.